Een expositie van foto's hier in Museum Hulst 's Landshuis. Iedereen kon via social media meedingen naar leuke prijzen door het insturen van een foto die gemaakt moest zijn in de gemeente Hulst. We gaan eens kijken naar de winnende foto's. Ik heb Monique de Bruin bij me. Monique, dankjewel dat we hierbij mochten zijn bij deze foto-expositie. Is het de eerste keer dat het georganiseerd wordt en door wie eigenlijk? Ja, het is de eerste keer dat het georganiseerd wordt, in ieder geval in deze vorm. En het wordt georganiseerd door de Stichting Bezoekersmanagement. Wij voeren de In Hulst campagne uit. En een van die onderdelen is dat we zoveel mogelijk mensen ambassadeur willen maken van Hulst. En zoveel mogelijk mooie plekjes van Hulst laten zien. En wat werd er dan aan de mensen gevraagd? Stuur een foto van een gebouw of de natuur? Of... Ja, wij vroegen, maak je mooiste foto en deelt hem op Facebook en Instagram. En zorg dat je hem zoveel mogelijk laat delen, ons taggen, ons liken. Nou ja, je kent dat wel van meerdere wedstrijden. En van welke omgeving of object kwamen nou eigenlijk die meeste inzendingen? Ja, de vestingstad is natuurlijk een super locatie, omdat je daar natuurlijk, ja, je hebt daar de basiliek, de vestingwallen. Er zijn mensen geweest die zijn met een luchtballon over Hulst gevaren. Ik begrijp wel dat het succes geweest is eigenlijk, dus, en er komt misschien nog wel een vervolg op. Ja, dat hebben we eigenlijk wel gedacht. Van, dat gaan we toch weer doen. Nou, oké, dankjewel. Wij gaan kijken en wat of iedereen ingestuurd heeft en wie of straks de winnaar is. Ja, dank je. Breng je stem uit, zou ik zeggen. Dankjewel. Ik heb Jordi van de Wielen bij me. Jordi is een van de genomineerden van de mooie foto's. Jordi, was die foto, waar heb je hem genomen? Zoals je kan zien is de foto gemaakt op de Vest. Wij waren de eerste die op het ijs gingen. Wij waren de eerste die het aandurfden. Ik samen met mijn vader. En die foto is gemaakt door mijn vader. Dus wij waren de eerste die op de Vest een rondje gingen schaatsen. En maak je vaker foto's? Deze foto was ook eigenlijk maar gewoon doorgestuurd in de groepsapp. Dus het was gewoon meer een beetje wel lacherig bedoeld. Van, we zijn de eerste die hier op de Vest een rondje aan het schaatsen zijn. En die foto is eigenlijk gewoon heel simpel gemaakt. Gewoon met een telefoon. En ja, eigenlijk de bedoeling voor de groepsapp door te sturen. Maar toch is het een hele mooie foto geworden. Ja, het is echt een mazzelfoto. Nou, succes. Ik hoop dat je vanmiddag ook mazzel hebt. Ja, dankjewel, dankjewel, dankjewel. Ik zou zeggen, ik ga nu over tot het uitreiken van de prijs. Ik wil ook nog noemen, de winnaar van oktober was Marian Franso, neven. Ik heb een van de winnaars bij me. Marian, welkom. Ja, hoe heb je deze foto kunnen maken? Want dat is niet vanaf de grond gebeurd, zie ik. Nee, heel veel mensen denken dat hij met een drone gemaakt is, maar dat is dus niet zo. Ik ben een paar jaar geleden met Jan Hoogstraten met een luchtballon mee geweest en toen had ik een lucky shot, om het maar zo te zeggen. Ja. Inderdaad, ja, het is een mooie foto. Heb je wel eens meer van die geluksfoto's die je ergens in kunt sturen? Nou, eigenlijk niet. Nee, dit was echt, ik wist ook meteen welke ik in wilde sturen, dus ja. Ja. Nou, ik hoop dat je heel veel stemmen krijgt de komende weken, want dan zit er nog een leuke prijs aan te komen hier in het museum en heel veel succes ermee. Ja, dankjewel. En de winnaar van november was de snelle bliksems. Die zijn hier ook, ja, staan hier vooraan.
Ik heb Maarten bij me en Vanessa. Maarten die heeft een mooie foto gemaakt, de snelle bliksems. En Vanessa die had uitleggen, waar komt de naam vandaan? Wel, het was Maarten zijn droom om de marathon van Hulst naar Terneuzen te wandelen. En wij zijn samen gaan oefenen om te kunnen wandelen. Maar hij was altijd zoveel sneller weg, vandaar de snelle bliksems. En kans nog op een mooiere prijs dan de... Dat hopen wij inderdaad. Nou, daar wens ik jullie heel veel succes mee. Ja? Ja. Dankjewel. En dan de winnaar van december was Raoul Venijn. En dat was ook tevens de overal winnaar. Die heeft echt zijn... Ja, jullie hebben normaal je best gedaan, maar echt wel heel veel mensen benaderd of bereid gevonden om te stemmen. En het is ook een supermooie foto. Dus Raoul, ik zou zeggen, kom naar voren. Echt de moeite waard. Nou Raoul, ik ga jou de Inhuls cadeaubon overhandigen. En voor allemaal van jezelf kunnen we allemaal fantastische foto's nemen. Ik heb Raoul Venijn Rammelo bij me, de winnaar van alle 3 de sessies van de maanden. Raoul, ja, hoe is deze foto tot stand gekomen? Ja, eigenlijk heel simpel. Ik kom buiten, ik denk, god die lucht is mooi. En wij wonen aan de Rode Loper, aan de Tivoli in Hulst. Ik zie die basiliek daar zo mooi tussen die bomen. Die zie ik elke dag, maar nu met deze lucht. Ik denk, ik maak vlug een foto en ik heb hem ingestuurd en hij heeft gewonnen. Helemaal leuk. Ja, het is puur toeval dat je goeie ingestuurd hebt. Ja, het is inderdaad puur toeval. Gewoon met de gsm. Het is niet dat ik een goede compositie gezocht heb of zo. Het is gewoon, oh dat is mooi, klik. En dat is hem geworden. En is het een recente foto? Deze foto is van een jaar geleden. Ongeveer wel dezelfde tijd, december, januari, maar een jaar geleden. Ja. Nou, mensen kunnen komen stemmen en er zijn inderdaad nog andere mooie foto's. Dus ja, laat ze maar komen, zou ik zeggen. Ik zou het ook zeggen, en kom vooral naar het museum, hè, want alle foto's die hier hangen, het zijn er 18 geloof ik uit mijn hoofd, ja, die hebben allemaal een eigen verhaal en allemaal iets te vertellen. En stem vooral op welke foto mensen dan ook mooi vinden, maar wel stemmen, dat is leuk. Nou, nogmaals proficiat en geniet van de prijzen. Ja, dankjewel. Ik zal eens goed gaan zoeken waar ik naartoe ga. Dankjewel. Het is leuk dat veel mensen een passie hebben voor fotografie. Nou, we hebben mooie plaatjes gezien hier. Mocht u ook deze expositie willen bezoeken, dan bent u van harte welkom in het Museum Hulst. Openingstijden kunt u vinden op de site museumhulst.nl of inhulst.nl. Dank voor het kijken.